Dron Riep lei jettie het zo'n de Middelzee. Het land stroepte er gauw onder in de bevolking en haar een vee moesten dan haar een tafvlechtziekje op een terp. De Rijksuniversiteit van Grains onderzoekt het nou de skiernis daarvan. Nou, we willen graag iets weten over de ouderdom van bewoning op deze plek. Wanneer is men hier gaan wonen? Hoe is deze terp die hier ligt, hoe heeft hij zich gevormd? En deze plek is juist interessant omdat we hier iets zuidelijker van Wijndaldum zitten. En we hier dus op een terpenrij zitten die een aantal eeuwen ouder is. We kennen Wijndaldum vrij goed door het onderzoek dat daar is geweest. Alleen van die oudere rijen willen we ook graag meer weten. De bleerlijninformatie wordt alle keer opmetten en secuur vastlijn. Het opgeroepen materiaal gaat naar de universiteit en wordt daar verder onderzocht. Maar nou, na een paar dagen onderzoek, binnen er al opvallende resultaten. Nou, we kunnen hier in het veld al van alles zeggen, bijvoorbeeld over de ouderdom van de lagen. We kunnen ook iets zeggen over de ontwikkeling van de terp. En wat bijvoorbeeld heel interessant is dat we weten dat hier al vanaf 500 voor Christus gewoond werd. Maar dat de lagen die we hier zien pas vanaf 500 jaar later dateren. Dus ik ga ervan uit dat we op een dieper niveau, dat we ook nog die veel oudere periode gaan aantreffen. En dat zullen we dan de komende weken ontdekken. De opgravingsbij Dron Riep wordt hier nog zo'n 3 weken. Daarna wordt alles weer dichtgooid. Aan het eind van alle werkzaamheden is er nog een iependij, zodat nieuwsgierige mensen de kans krijgen alles van dichtbij te bezien.